Sí, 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 sí. Men, ja, ahora Dios, según vos seguir este trabajo de Dios, Dios te queda bendicionar y abre otro un porta nan para ecos Correct. bocana. Ja. Que Oké. men, hebben ons daarbij seguir den iglesia de Tiatira. Vandaag gaan we door met het gemeente Thyatira. Weet jullie nog? Para mim, quando nós seguimos, turco está ok. Nós está escuchando, nós está mirar, Oké. para nós verificar, seguro, que turco está on. Voordat Que tu rende TI. Voordat we verder gaan, is iedereen online? Kunnen jullie ons volgen? Geef even een seintje en dan gaan we door. Ja, isso é nossa seguidora. Essa hora tem tremendo tema aqui, quarta, é a história da Igreja de Deus, qual nós sabemos desenvolver para base semana acaba. Yes. E lo que está great, importante, Ja. que nós vai papel de G. Nou, wat heel interessant is dat we vandaag over gaan spreken. Sim. Então, nós temos que realizar a nossa estudo da Igreja de Deus, tá bom? Mas é bom para me explicar isso aqui. Nou, moeten we ook eerst bidden, hè? Ah, sim. Na nossa oração, We gaan eens even een gebedje doen. so de mensen nossa oração prometo nós dentro da live. Ou aqui, pessoal, nossa oração live também, para Espírito Santo guia turcos. Ja. Nossa reza. Tata Deus, awe tarde, noite, nós agradecemos um dia mais. Danke para a misericórdia e amor que você tem para nós. E danke que nós podemos abai live awe um dia mais, que nós podemos trazer a mensagem aqui para tu é televidente. Nós pedimos para o por vai caminho da nanta, o Espírito Santo ajuda para nós compreender o que nós estamos papel tarde e permitir que nós que aqui não que trazer boa mensagem, cobrir nós traz de cruz, lava nós de sangue precioso, de modo que nós podemos usar tempo obra. Queda que nós o resto de tempo que nós vai estudar aqui, permite que o Espírito Santo quase que a Bíblia para nós compreender o que vai escrever. Nossa oração e pedimento, em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amen. Sim, Oké. nós também continuar. Ja, Nós, we gaan beginnen. sim, eu sei que me quero dizer hoje, Aha. que ora nós papo de história de igreja de Deus. Wanneer we over het geschiedenis van het gemeente van God Nós, hebben, nós temos para quieto que Deus está menos que essa religião, we está moeten, grupo etim. we moeten eigenlijk stilstaan dat God eigenlijk één groepje heeft hier op aarde. Dus één gemeente. Niet Qua- 2, niet juist. 3, niet 4, 1. Quando começar nós também estudar, não, pero segundo que dia não também nós também chegando a tópico e também. Hoe de lessen gaan, hoe de studies gaan, komen we daar. Mas Maar- quizás Mhm. você também chegando a pergunta, mas bom, de quando tanto igrejas tem quatro igrejas verdadeiras. Want wij weten zeker dat jullie de vraag hebben van, oké, waarom zijn er zoveel gemeentes hier op aarde? En welke is nou de echte? Wel, me quer me deixar bisa, number no tal caso niet relevant niet importante. Daarom zeggen we nu alvast dat de naam is niet relevant. Zora Deus está wak intenção de coração. Omdat wanneer God kijkt, kijkt hij naar het hart. Com arriba Cain com Abel. Niet vergeten het verhaal van Kain en Abel. Bota mira Cain Je ziet Kain. que era dona sua ofrenda na Deus, Kain heeft zijn offer overgedragen aan God. pero na sua maneira. Op zijn eigen manier, hoe Per- hij het had wilde. Juist, pero Abel a dona sua ofrenda na Deus, maneira Deus te requerir. Maar Abel heeft zijn offer gebracht hoe God het heeft gewild. And ele é cosco de com Deus não aceitar a ofrenda de Cain, tá bem mais profundo. En het feit is waarom God het offer van Kain niet heeft geaccepteerd, gaat heel ver dieper. Mas no momento que o pecado drenta do mundo, Want op het moment dat de zonde in de wereld is gekomen, ele vai saber o pago de pecado tá morto. is het, het pago. Pago que men Um, verdient de loon. het loon van de zonde is dood. Sim. Então, é salvação da graça na Jesus. Oké, en É regalo. ja, redding is het eigenlijk door genade van God. Pero para nós, por agora, salvar of redimir, Zodat wij, om eigenlijk de redding te ontvangen, algo mister a morrer. moest iets dood. De caso que Deus amando seu único filho para morrer para nossa salvação. In deze geval van Kain en Abel, in deze geval heeft God zijn zoon gestuurd voor ons, om ons eigenlijk te redden.
voor het eeuwig leven te kunnen krijgen. E foi momento pecado dentro in Gênesis, Nou, het moment dat de zonde is binnengekomen in Genesis, mas era começar o processo de sacrifício, is het reddingsplan eigenlijk begonnen. juist. Kuta encerrar que o sangue começou a derramar para redenção. En de reddingsplan is begonnen met het offeren van een dier die geslacht moest worden. Ja, die eigenlijk Jezus symboliseert. Juist. Correto. Porque simbolizar Jesus começa bem dentro futuro. Die eigenlijk Jezus symboliseert, die zal komen in de toekomst. Tapa é motivo aí, namens era sacrificar animal, Voor dat eigenlijk reden moesten ze eigenlijk een dier offeren. Om, ja, para mostrar não Redding te fé krijgen. den o plano de salvação de Deus. om hun geloof eigenlijk in de reddingsplan te kunnen beamen. Pero Cain tapa ta sa de Isaac, Maar Kain wist van dit. pero ela disse não, ame dessa maneira ame que é. Maar Kain dacht van ja nee, maar ik doe eigenlijk wat ik wil. Ela vai purba compra Deus com seu melhor produto, melhor constante conosco. Kain probeerde eigenlijk God om te kopen met het beste van zijn tuin. Pero não tá mais na fácil, pastor, é motivo. É besta abençoar matar, que representar Jesus, tapa ta mostra boa fé, Maar den plan de salvação. Het gaat eigenlijk niet zo hoe Kain het heeft gewild of gedacht. Omdat de dier moest geslacht worden. Want de dier symboliseert eigenlijk, staat voor een teken van Jezus die later zou sterven voor onze zonde. Voor jou en mij. Juist. Que mais é que Cain não adona seu sacrifício, não mata bestia. Dus het feit dat Kain niet volgens Gods plan en Gods wil dat heeft beaamd. Ela mostra não mostra sua fé, den plan de salvação de Deus. Heeft hij zijn geloof en ja, de waarde niet Juist. eigenlijk laten zien aan God. Então, aceita é dois grupos não que tem te den nos mundo awe. Dat is eigenlijk die twee groepen die tot de dag van vandaag kunnen we terugzien in de wereld. Nós tá de nome de religião, dois tipos de ende. We praten niet over het religie of een naam van een gemeente, maar we hebben het over twee groepen. Nós tem que wa qualquer imitar Cain of Abel. Kijk maar eens voor jezelf en vraag jezelf die vraag af. Ben je Kain of ben je Abel? Não há nome de religião, pero há que intenção, Kijk niet naar de naam van een gemeente, maar kijk naar het hart. há que Deus tá requerir de den sua palavra. Wat zegt God in zijn woord? Não lo que pastor tá bisa, Niet wat de predikant não lo que zegt, anciano tá bisa. niet wat een anciano, ouderling zegt, Que men per lo que é palavra de Deus tá bisa. maar wat het woord van God zegt. Mas é Cain, mas se costa parse neti, Net als Kain, het lijkt goed en Per- met een goede bedoeling. Natuurlijk heb je een goede bedoeling, maar se não is de het volgens linha, Gods plan? juist, se não de linha de palavra de Deus, Deus não tá aceitar, mesmo coisa que não aceitar o frente de Cain. Als het niet in de lijn is volgens Gods wil, dan zal God het niet accepteren. Que men lo que me que mostra tá, que dentro nosso mundo tá dois grupos tem. Wat we willen eigenlijk hier zien is in onze wereld zitten twee mensen, Wat twee we groepen. sempre Bijbel te mencionar dois grupos, Cain com Abel. In de woord van God ook zie je steeds Cabrito, twee carne. personen. Kain, Abel. Cabrito, carne. Oh, geit, bok. Trigo e bagaço. Trigo, Trigo, graan en bagaço. en onkruid. Ja, sim. Onkruid. Revelação 12, Revelação 17. Openbaring 12, Openbaring 17. Revelação 12, 17, nós devemos tratar, para mirar, dois grupos, dois mulheres completamente diferentes. Openbaring 17 en 12 zullen we ook behandelen. Twee vrouwen. Pero Die mira, totaal verschillend zijn. que representa igreja, Die eigenlijk een gemeente voorstelt. pero tá de Deus Dus maar één is van God e outro não. en die andere niet. A Zo zie je wel trobe weer, hè? dois Twee. grupos. Ja. Que men não há nome de religião, Dus zie de naam van de religie niet. há linha que tá corre obedecendo a palavra de Deus of não. Kijk naar de rode lijn die eigenlijk naar het wil van God toeleidt. Não tem neutral, Er is geen não tem meio. Er is geen middenweg. Er is maar Se é, of. juist, se é botar aqui, é botar aí. Of je bent Kain, of je bent Abel. Juist. Que Welke men, ben jij? então esse aí, nós temos agora estudar a história da igreja de Deus, En nós temos dat- que ter em mente. Dat wanneer we doorgaan met deze studie over de historie van het gemeente van God, hou dat in gedachten. Parce que a igreja de Deus capaz de tour é fácil na história, Want dat is het gemeente van God die in alle fasen
doorheen is gegaan. Começando agora, bom, foi de Gênesis, ora, epicadrenta em princípio, Deus está te mistério de gente e bij evangelho. Beginnende vanaf Genesis, God had de mens nodig om eigenlijk de boodschap door te brengen van zijn reddingplan. E assim, esse grupo quer seguir bem, tem nos tempo. En zo is deze groep tot in onze tijd doorgegroeid. Que men se tu nós compara comparação. Se a linha tá corá, ela sai voor Gênesis. Dus even een voorbeeld. Als de lijn rood is vanuit Genesis, En op een cambio de colonna caminha tá corá, toen keer até na final. het kan niet van kleur veranderen onderweg. Het moet rood blijven tot het einde. Also Deus tá mesmo coisa, awe, manhã e sempre. Omdat God hetzelfde is vandaag, gisteren, heden en morgen. En Que de men, toekomst. tá pensei, é palavra tá constante, vontade Deus tá constante. Daarom is het woord van God één rode lijn. Não tem cambiamento. Er is geen verandering in. Pero a gente tá cambiar para cumprir com não dessa maneira cai nasce. Maar de mens verandert wel om eigenlijk hun eigen wil te willen doen. Que men, lá nós temos na conta, se me quer explicar se é bom, Dus duidelijk. onthoud dat willen Wouter Vali eerst even uitleggen, zodat het even heel duidelijk is. Nós também chegamos tiki mais profundo para nós lá. Só tem algum aspecto não que Deus está mencionar para reconhecer o grupo aqui. Er zijn enkele aspecten dat Gods woord eigenlijk naar voren brengt, zodat je het kan onderscheiden welke is de juiste groep. Nós só damos number, nós estamos o grupo, o movimento de Deus. Wij gaan geen namen benoemen, dus ga niet zitten wachten van, oh ja, zit ik wel in de goede kerk. Nee, wij geven aan wat de Bijbel zegt, welke aspecten God de karaktereigenschappen van zijn gemeente naar voren haalt en welke Juist. niet de Esse se Deus está karaktereigenschappen. assim. Se Deus tem grupo, Dus als God één groep heeft, é mestre lá que aponta não para reconhecer quem é seu grupo. toont hij aan welke zijn de kenmerken van deze groep, zodat je het kan zien. Então esse nós também estabelecer, En dat gaan we u naar voren brengen. então podemos reconhecer qual grupo está sum tempo atual hoje. En dan kan je voor jezelf uithalen welke is de juiste groep in onze tijd nu, zodat het de gemeente van God Automaticamente, se tem de caminho com nota cor que linha aí, tá a banda tá pessoal, não tem mais. Dus automatisch, als je in een groep bent die niet de kenmerken heeft wat volgens de Bijbel dat de gemeente van God moet dragen in onze tijd nu, weet dat je niet in de juiste groep zit. Ok, nós também rato de igreja de Deus, of história de igreja de Deus, sabe assim? Oké, we gaan even in de geschiedenis van de gemeente van God weer induiken. Nós, En we zijn gebleven bij gemeente Thyatira. Thyatira. Que você pensa? Nós diz passa Éfeso, Smyrna, acaba seguir Thyatira. Oké, kunnen we doen. Diz nós mencionar algum aspecto na metinária para screencaba, caminho tá mais fácil para nós fazer recapitulação. Maak even een foto van het scherm, dan kunnen jullie ook later even verder goed bekijken wat er daar staat. Maar we gaan even snel doorheen. Que mesmo também nós começar, agora bom, maneira bisa hoje tá grupo. Net als wat we net hebben gezegd, één groep. Jesus abailaga grupo aqui encargo para predicar o evangelho. Jezus heeft deze gemeente eigenlijk achtergelaten met één doel, het evangelie te kunnen verkondigen. E também sabe também a Bíblia se torna um discípulo de mim, bautizar nome de Tata de you. En hij zei ook, ga en maak alle naties tot één volk en doop ze in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. O grupo que começar na Éfeso, Deze groep is begonnen in de gemeente Efeso. aqui na Jesus laga é apóstolo na igreja de Éfeso. Dit is de gemeente waar Jezus heeft de apostel heeft achtergelaten om zijn werk voor te zetten. Juist, que men na começar com todo fervor, todo amor, predicando o evangelho. Dus hun zijn het werk voorgezet met alle liefde, het woord van God aan het verkondigen. Também sabe, tem carta bisa me conhecer bo obra não e bo perseverança. Certo, Deus também diz. In de brief van Efeso staat hij ook, ik ken jullie werken. E tem parte de aspecto importante, Deus mencionar também que não por suportar o malvado, lo que tá testa maestro não ou de Nicolaita, é ponto na ita clave den gemeente de Éfeso. Oh, dat is wel heel veel hè, om te vertalen.
Hij zei ook. Vai novo. Que me tem pari punto importante que Deus talaga klaar para nós compreender a igreja Efeso. Ja, er zijn ook een paar punten die God eigenlijk heel erg duidelijk heeft achtergelaten in alle gemeenten. Que da começa a pensar, me conhecebo obernang e bo perseverancia. En God zei ook, ik ken je werken en je volharding. E eta apreciar kunang ta não pode suportar doutrina falsa, não é mesmo assim? En God zegt ook, ik waardeer dat jullie de valse leer niet hebben getolereerd. Não estava a examinar tur maestro que estava a trazer estudo de Bijbel. Ze onderzoeken eigenlijk alle leraren die de studies brachten, of ze het wel echt kloppen. Juist, para não da quadra overeenkomst met het palavra de Deus. Ja. Que a vez Deus tem apreço para nós e a parte de sei não estava a ode Nicolaita não. En buitenom dat, ze hadden een afschuw voor de Nicolaiten. Nicolaita estava een theorie completamente robuust. De Nicolaiten was een groepering mensen die eigenlijk een hele verkeerde theorie had. En wat was de theorie? Dat was den dualismo. Was een dwale leer. Que men quieta en será kunanda separar el corpo físico voor el corpo espiritual. Dus de Nicolaiten brachten een leer van we onderscheiden de aardse lichaam met het geestelijke zijn. Que men com o corpo físico, e por cometer adultério, qualquer pecado. Met mijn aardse lichaam kan ik alle zonden begaan, omdat het toch al zondig is, een zondige lichaam. En después, maar ja? Después sempre calma, que dá para después sempre seguir adorar Deus tranquilo que para espiritual. Maar en dan doorgaan en toch met het geestelijk zijn kunnen we toch God blijven lofprijzen en aanbidding. So dan dat separar nan dos voor die outro. Dus ze proberen de aardse lichaam te onderscheiden van het geestelijk zijn. Juist, que não quadra completamente com a palavra de Deus te diz. Dat staat niet in vergelijkbaar met het woord van God. Pero Palmeira, voor die tempo estava tem ciência nan falso. Dus dat zie je al vanaf die tijd al waren valse leren al op aarde. Ah, me te quer lo de pior. En nu zijn het dat pensei nós met de palavra e guia Espírito Santo mais nem tempo aqui. Daarom hebben we echt Gods woord nodig om die te kunnen bestuderen onder de leiding van de Heilige Geest. Juist. Om de echte waarheid te kunnen herkennen. Sabe, tem profeta. Iedereen is tegenwoordig een apostel, profeet, een apostel, een leraar, een predikant. Que men agora que nós met mais guiar de Espírito Santo de oração para guiar nós den a palavra correcto. Eigenlijk nu in deze tijd waar we nu leven hebben we eigenlijk juist meer, we moeten het ook om vragen, de leiding van de Heilige Geest nodig om ons naar de juiste waarheid toe te leiden. E aspecto que Deus vista menos positivo de igreja Efeso Tabata. En een van de aspecten dat God heeft gezegd dat minder leuk was van de gemeente Efeso was. Kun abandonar não promete amor. Ze hebben hun eerste liefde verlaten. Você tem bem como ser humano, você cansa, senhora. Je weet van in je menselijk zijn raak je even moe, vermoeid. So na começar com não está por experienciar isso aí nos vida não. Você começar com entusiasmo. Je weet toch wanneer je bekeerd bent en je leert veel van Gods woord, dan ben je vurig. Pouco a pouco assim de candela começa a mente tá vira mais aqui. Langzamerhand komen dingen in je leven en ja, dan wordt het vlam een beetje klein. Esse é a paz que ele Efeso. En dat is gebeurd ook met de mensen in de gemeente Efeso. Pero damos glória a Deus, nós somos Deus misericordioso de palavra. Ja, en alle eer tot God toe dat we een God dienen die wonderbaarlijk en goed is. Also, não lá que Efeso is de condição. Want hij heeft Efeso niet in zijn toestand gelaten. Ela bisa nan die nang problema. Hij heeft hun kenmerk gezet wat hun eigenlijk hun goede kanten waren, maar ook hun minder kanten. Juist, ela dona een solution para o problema. Hij heeft hun ook de oplossing gegeven voor die probleem. Que ela bisa repentir, começar a se obra nang kubatabata se prome. Wat zei hij? Bekeert u en gaat terug naar je eerste liefde. Ga terug naar de dingen wat je eerst deed. Men Deus dona een consejo para não vai back ne prome amor. Começar a praticar coisas não quando tabatas den começamento. Ja, dus God heeft hun eigenlijk gezegd om terug te gaan om de goede werken weer te kunnen doen. E nós aqui peguei de Smyrna.
We gaan door naar Smyrna. Smyrna estava a igreja de tem tribulação, capaz de hoop sofrimento. Smyrna was een gemeente die in heel veel leed heeft begaan. Deus te visa, nanta pobre, pero sin embargo nanta rico. En in de brief van Smyrna zegt God tegen de gemeente Smyrna, jullie zijn arm, maar toch wel rijk. So en aan die Smyrna aqui, nanta bata sofre persecução door die nang inimigo nang. Want de mensen van de gemeente Smyrna leden onder een onderdrukking en achtervolging, maar Nanta bata para firme para a palavra de Deus. ja, maar ze hielden standvastig in het waarheid van God. Pese material, nanta bata pobre, nanta bata in benefício material, Aan materiële spullen waren ze heel arm, maar ze waren rijk. espiritual. Se bata é coisa mais importante de nang. Ja. E Deus disse nang, seja fiel tena morto. En God heeft gezegd, blijf trouw tot de dood. E não bisa nada malo de Smyrna. God heeft niks slecht gezegd over Smyrna. Que men ave também, mas que os passe dengue, que problema, dificuldade, Deus disse nós, seja fiel tena morto. Dus tot de dag van vandaag ook zegt God ook tegen jou en mij, blijf trouw tot het einde. So loba é corona de vida. Je zal de kroon des levens krijgen. Promessa marana de. Er is een belofte aan vast. Que men mira. Je trouwheid. Hè? Juist. E nós chegamos Pérgamo. En we zijn doorgegaan met Pergamo, de gemeente Pergamo. Coisa aí não panorama começa a cambiar pouco. Daar is het heel veel rotzooi gekomen. Hè? Deus digo não, mista onde bota biba, caminha Satanás su trono tá. God heeft tegen de gemeente Pergamo gezegd, ik weet waar gij woont, daar waar de troon des Satan is. Coisa vervelo, que men nanta biba, caminha trono de Satanás tá. Dus de gemeente leeft nu waar de troon des Satan is. Wat een verandering. Wat een verandering. Que men igreja coisa ali puro voor die Efeso agora dá de situação vervelo aqui. Dus de gemeente die eigenlijk puur en rein is uitgekomen van het gemeente Efeso, is beland nu in de troon der Satan. Juist. Nós agora aqui na Constantino. Weten we nog, in deze tijdperk hadden we de tijdperk van de keizer Constantijn. Juist. Constantino, de imperador romano. De Romeinse keizer. Que lá assim é pagano, não cristiano. De keizer Constantijn was eigenlijk een ongelovige. Ela bem drenta, assim como se fosse ela convertir. Hij is binnengekomen en om een soort vrede te sluiten. Juist. Hè? Juist. Is hij binnengekomen met een hele goede strategie. E ela logra join e cristiana junto que pagano. En hij kwam met een hele strategie om eigenlijk samen te voegen met de christenen in die tijd, in plaats van hun af te slachten. Juist. Om eigenlijk een soort vrede te sluiten, om even samen te voegen. Então, o que ela logra? Logra cambiar na dia de adoração que Deus estabeleceu fora de Gênesis, bota na cambia de adoração de sábado para já domingo. En toen dat gebeurde en ze hebben hem geaccepteerd, had hij eigenlijk de volle macht om te beginnen de wetten te veranderen. Wat hij heeft gedaan, de dag van aanbidding, de echte dag van aanbidden te veranderen in hun dag, wat is de zonnegod. Juist. Dus essa é a realidade que os já domingo, não estava pagano, não estava a adorar Deus solo. Want op de zondag was de dag van aanbidding naar de zon toe voor de ongelovigen in die tijd. Que Romano não adoptar voor die Babilônia. Dus dat heeft de Romeinse Rijk meegekregen vanuit de Babylonische tijd. Que men pensei, o dorco Constantino estava acostumbrado dentro da prática pagano. Omdat Constantijn dat heeft ook meegekregen in zijn leer. Ora drenta, den cristianismo, ela logra cambiar na adorar e dus domingo. Wanneer hij de christenen heeft laten toevoegen of bijgevoegd samen met hun, en heeft hij zijn eigen leer binnengebracht en hun laten de dagverandering van in plaats van de zaterdag, de sabbat tot in zondag, in zondagod. Que me assunto que de já sábado já domingo, não conta já hora de tempo na aqui. Dus het gedoe van de zaterdag en de zondag is niet nu van onze tijd. We moeten altijd teruggaan naar het origine, naar het kern, hè?
van waar iets vandaan komt. Het is vanuit, hoeveel ben je bent? 313. 313 jaar na Christus. Waarom je dat kon origem de qualquer comissa? Die zie je al van waar het vandaan komt. Que men na Pergamo hoop ik ook cambiar in cada cristianismo. Dus in de gemeente Pergamo, in die tijdperk, is heel veel dingen binnengekomen in het leer, eigenlijk in de gemeente Gods. Au en Nicolaita nang den Efeso, nan tabata atender kunang. Dus in de tijd van de gemeente Efeso, die Nicolaiten, die de gemeente Efeso probeerde eigenlijk buiten te houden. Awor Nicolaita den iglesia wo. En nu zijn de Nicolaiten wel binnen in de kerk Omera kon leu gekomen. abai elineng etem periode di Pergamo. Nu kunnen we zien hoe ver eigenlijk de gemeente van God eigenlijk aan toe was in deze tijd van Pergamo. Pese Joseph bisenang repenti. Daarom heeft God tegen hun gezegd, bekeert u zich. Pasom e direção kan tabata bai eta completamente robes. Omdat de weg waar ze naartoe gingen slaan was helemaal verkeerd. Pero é bom tá que sempre Deus tem grupito. Het goed is dat God heeft altijd een klein groepje dat wel vasthoudt aan het eeuwige evangelie. Juist. Het ware evangelie. Apesar de tudo constant apresentado em período de Pergamo aqui, Dus ongeacht dat wat alles eigenlijk in de gemeente Pergamo is binnengekomen, tá tem grupito que se que da base origem was de wel een Deus. groep mensen die echt vasthielden aan het echt de basis waarmee ze hebben meegekregen vanuit Jezus vast. Juist. Que maior otanya até separação trove, ora tem grupo que se manter na mesa na palavra de Deus. Nu zie je weer de twee groepen. De ene groep die zich heeft vastgehouden aan wat Gods woord zegt. En de andere die eigenlijk al die rare leerstellingen hebben eigenlijk binnen laten komen. Juist, omira sempre dois grupos não. Nu zie je weer twee groepen. E nossa canega na Tiatira. Want zelfs toen die tijd was er geen gemeente dit, of religie dit, religie Não. dat. Twee groepen. Juist. Que meta que até nos tempo. Ja, dus het is nog steeds tot in onze tijd. E nossa chega semana passada, tem semana passada. Último biala, mas assim, na Tiatira. De laatste keer zijn we gebleven bij de gemeente Tiatira. Tiatira sigue depois de Pergamo. Tiatira is de gemeente na Pergamo. Ela começou oficialmente na ano 538. Tiatira is begonnen in het jaar 500, oude? 38, 38? ja. 538 na Christus. Até ano 1798 depois de Jesus. En het is tot 1517 na Christus. Que men se abonda 1260 anos igreja aqui a governar. Dus 1260, dus 1260 jaar heeft deze gemeente eigenlijk bestond. Que men de aqui nanta momento Tiatira que nanda Vaticano a começar a estabelecer como papa na Roma. Dus in deze tijdperk van deze gemeente waren de Romeinse Rijk aan de macht. E botou com nossa cor, nossa paz de dia acaba assim, que men sabe de inquisição. Só para a palavra que nossa que já vai lá que sim, Vorige keer hadden we het over de inquisitie. Nossa bij nossa wa com meer de tempo de inquisição, que com não assim, tá aí para o Tiatira aqui, na mata é cristiano. Ja, we hebben ook gekeken, we lieten zien van in die tijd van de inquisitie wat precies dat betekent en wat deden ze in die tijd. Wat is voorgevallen in die tijd van inquisitie. Juist. Hoe ze eigenlijk op een hele brute en een vervelende manier hoe ze de christenen eigenlijk doden, omdat ze niet overdragen onder de wet van de Rooms-Katholieke Kerk. Juist. Esse aí tá, não tá algo secreto mais, para sombra, nam Vaticano mesmo está aceitar e a pedir perdão publicamente para o período de persecução que na mata é cristiana aqui. Oké, dat is eigenlijk niet iets dat gescholen is of iets geheimig, omdat het staat in de geschiedenis en de Vaticanen hebben het zelf eigenlijk vergeven gevraagd voor deze tijd hoe ze de christenen hebben behandeld. Amen. En dan Deus tem, mira com Deus paciência Deus tem com ele. Daar zie je weer hoeveel geduld God heeft met de mensheid. Deus manda mensagem para não arrepender voor een caminho. God heeft eigenlijk een boodschap gestuurd zodat ze zich kunnen bekeren. 1260 anos de graça e naquele jaar
van genade heeft deze volk gekregen om eigenlijk zich te kunnen bekeren van hun valse wegen wat ze eigenlijk aan het Juist. bewandelen waren. Dios manda reformador nang hen nang kwa lanta kwa je luz pa predicar contra die leren dan kunanta bata practica. God heeft eigenlijk gereformeerde mensen, een groepje gereformeerde gestuurd om eigenlijk hun wakker te schudden dat wat ze mee bezig waren niet correct was. Ela manda John Hus, Dat was de tijdperk van de periode van John Hus. Wycliffe, Wycliffe, jullie kunnen het allemaal kijken in de geschiedenis. En dan, Martin Lutero, Martin Luther, Calvin. Calvin. Tur en timas, ta reformador ngo Dios lanta pa predicar contra die estiança En falso. zo zijn er veel meer. En dit zijn een groeperen mensen dat God eigenlijk bij hebt gestaan. Om eigenlijk tegen de leer van de verkeerde leer van de katholieken opstond. Pero vos aqui andava assim, Maar wat deden ze? mata é reformador na aqui. De katholieken gingen de gereformeerden eigenlijk doden. Pero vamos mira que amor Dios estava daqui pa ende na aqui pa não convertir fora na mal caminho. Maar God heeft heel veel liefde eigenlijk voor deze mensen om toch zich te kunnen bekeren van hun slechte wegen. Pero tudo tem um começamento e um final. Maar alles heeft een begin en een einde. Se Deus avisa, ok, 1798 está estabelecido, Deus avisa acaba, tá 1260 anos de botar bairi aí, né? Depois de sei, claro. Daarom, God heeft al gezegd, 1260 jaar heb je de kans om jezelf te kunnen bekeren. Nadien is het afgelopen. Napoleão Bonaparte de França, Napoleon Bonaparte van een Franse keizer. a turma Een soldaat? sim, rei, estava rei de França, Napoleão Bonaparte. Was een rij van Sim, Franse. estava Ja? Was de presidente. koning van, de koning van Frankrijk. Ando que lá, su general Berthier, que estava um soldado guerreiro feroz, já exitou tu caminho. Een leider van de soldaten, dus ja, zeg je dat? Dus, ja. Die heet ook Berthier, hè? Generaal Generaal Berthier, Berthier, juist. generaal Berthier, een Franse generaal. E depois aqui, met die caba que coisa de Vaticano, com o Papa de Roma aqui. En die zei van nee, het is nu genoeg gehad met die hele slagpartij van die Vaticanen. Loop um tromens aqui, general Berthier estava te maken bij contra die Vaticano die Papa. Ik zou jezelf vragen van waarom moet de generaal Berthier helemaal uit Frankrijk zich bemoeien met het Romeinse Rijk? Pero menos que Deus bisa algo, Maar op het moment dat God iets zegt, eta compliceer nos que of no. wordt het gewoon gedaan, volbracht, of we het willen of niet. Gente put divina. Mensen kunnen eigenlijk Gok. gokken, een beetje twijfelen, ja, Deus nee, não gok. Deus veranderen te zijn ja bisa en logo nee. de suceder. Maar God zegt, zo zal het geschieden en zo zal het ook. Que men general Berthier drenta bisa Papa que não bo reinado acaba, e daqui o preso tá em Baiguni. Dus vanuit het niets komt een Franse generaal Berthier en die is Rome binnengekomen en heeft de paus, Papa Pio VI. de paus Pio Pio VI. V gevangen genomen. Het Toda is essa história, door com essa Papa de acaba de passado, vai se me gewoon na repa nos cair dentro trem. omdat we dit hier hebben eigenlijk al over gehad in het eerdere studies, gaan we even snel doorheen. Que men pa omira assim ainda 1798 oficialmente Pergamo, Tiatira, su reinado, su governação acaba. Dus in het jaar 1798 is de regering van of de tijd van de gemeente Tiatira tot het einde gekomen. Pero que só sucede? Maar wat is er gebeurd? Dentro de Tiatira, começou em 538, In de periode van Tiatira, die was begonnen in 15. qual começar? Na 538, Oh, 538 na Christus. qual acaba na 1798 depois de Jesus. Ja, heeft een einde gekomen in 1517 na Christus. 1798. Oh, 1798. Tem na caminho general Berthier que Papa Pio preso. Ja, waar generaal Berthier de paus heeft gevangen genomen. Isso sucede vários acontecimentos. Is veel gebeurd. Que men tantem que economische governação papal estava bezig. Dus gedurende dat de paus eigenlijk en de Vaticanen aan het regeren waren, of
bezig waren met hun inquisitie en hun wetten en hun slachten en doden, A surgi e reformador nan kutabata papia contra de ensinança papal. waren een groep gereformeerden die tegengingen het leerstellen van het Vaticaan. In ai 1517, In het jaar 1517 oficialmente Martin Lutero is Martin Lutero, kutabata um católico, wie eigenlijk een katholieke persoon was, ku ai e luz de evangelho, é verdade. die eigenlijk een licht van het waarheid heeft gevonden. E aí para ensinança de papa, não estava da quadro que a Bíblia estava da bisa. Dus eigenlijk een katholieke priester. Die ging de leerstijlen bestuderen. Juist. En die zegt van, hé, dat klopt niet wat de paus ons hier leert. Então ela estabeleceu 95 theses. Dus hij heeft eigenlijk 95 regels of wetten, hoe noem je dat? Esta Een doutrina, quase 95 puntos punten para mostrar op papier gezet om te laten zien dat hey, dit klopt niet. que ensinança que o Vaticano que estava para salvar para intervenção papal lá nos bisa que para comprar salvação. Dus wat de Vaticanen, de leer van de Vaticanen aan de mensen toeleren was van dat je eigenlijk je redding kan kopen. Dat eigenlijk niet correct is. Juist. Então ela estabelecendo bem 5 puntos a mostrar que nós estamos salvar para graça. En hij heeft 95 punten bij elkaar gezet om te laten zien dat we eigenlijk door genade gered Ela kunnen worden. clave na muralha de igreja de Hij Wittenberg. heeft het op de muur van het gemeente eigenlijk gespijkerd, zodat iedereen het kan lezen. E não oficialmente a começar era de reformador não. En op dat moment officieel is het golflente begonnen van de gereformeerde kerk. Juist. Que para o mira tanto e Vaticano papa estava a governar. Dus gedurende wanneer de Vaticanen aan het regeren waren, de volle macht hadden, Estava tem reformador que também começar waren não. een groep mensen vanuit de Vaticanen zelf, vanuit de katholiek zelf, die eigenlijk de echte leer begonnen te bestuderen en zeggen van nee, dit klopt niet. En ging eigenlijk tegen de leerstelling van de katholieken. E nossa papa último biaco nossa bisa, nossa papa de reformador não tá não toque de mama na hora considerar passou maar na de mensen stap na de igreja de Roma. We hebben vorige keer gezegd van eigenlijk de gereformeerden zijn een soort de kind van het moederkerk, omdat ze toch in dezelfde voetstappen hebben gelopen van de Vaticaan. Mas o que na Waarom? Nabai estabelecer igreja estatal. Want ze gingen eigenlijk kerken stichten die eigenlijk, wat is dat dan? Igreja estatal é igreja que tem mesmo coisa, Vaticano da tem é poder civil, é poder religioso. Dus de gemeente, de kerk, Vaticaanse kerk, had een civiele macht en ook een geestelijke macht. E outra igreja não consegue, com a surge depois de reformador não. Dus de andere gemeenten die ook zijn ontstaan na de tijd van de gereformeerden, Com aquela em Europa, die eigenlijk in Europa zijn gebleven, nasce mesmo coisa, não também estabelecer uma igreja que é poder religioso e poder civil. hebben ook hun gemeente eigenlijk opgericht met deze twee kenmerken. Dus civiele kenmerk en het politieke. Juist. Ja, politiek en civiel. Ja. E lá subimos para pedir, mas nós só queremos citar na Palmeira da história que antaba se perseguir mate católico na rua. Dus wat deden ze? Hun deden precies wat de katholieke kerk deden. Juist. Met de christenen die hun wetten niet wouden volgen, deden hun ook met de katholieken door hun te achtervolgen, omdat ze niet akkoord gingen met wat hun kenmerk hebben gebracht. Wat ik era ser Deus de voluntad. Dat denk je nou dat de wil van God was? Que apesar que na começar que reformamento, dus ongeacht dat ze zijn begonnen met het reforme-evolutie. Pero não sigue de linha de palavra de Deus. Maar ze zijn niet doorgegaan in de lijn van Gods woord. So na vai vira mesmo coisa que mama, falta perseguir mata. Want ze zijn eigenlijk dezelfde gedaan, net als het moederkerk, net als de Vaticanen, wat is achtervolgen en doden, omdat ze vonden dat hun niet de juiste leer hadden.
Pero esse antes estão com a reformar em Europa. Maar dat zijn de groeperen van de gereformeerden die zijn in Europa hebben eigenlijk tot stand gekomen. Pessoal, Deus, nós temos Deus, nós sabemos compreender amazing. God is een God die eigenlijk wonderbaarlijk is, gewoon amazing. Ora, boa com e coisa que está cana tem outra história para tu ver, wow, Deus tem controle e de toda situação. Steven, kan je dat slide even op het Ah, nee, scherm nee. zetten? Nee? Nee. Ah, oké. Af en bij. Ja? Sim. Sorry, Rufali, wat was de laatste wat je hebt gezegd? Que men, ora, mira com Deus está mover den história desse Deus Als tem je ziet controle hoe de God coisa. eigenlijk door heel de richtlijn van deze geschiedenis loopt, dan zeg je van, goh, wat is... So, bos, mensagem como você tocou, nossa papai de é moe com a baía dentro deserto para 1260 anos, We para hebben tempo ook- tem metade de tempo. We hebben ook over gehad, over de vrouw die werd gestuurd in de woestijn van een tijd en een halve tijd. Revelação 12. Openbaring 12. E que nós sabia essa moe significa religião of é grupo de Deus. Wat hebben we gezegd? De vrouw symboliseert of kenmerkt met het kerk van God. Então, Een sabe, gemeente. juist. Tantem que gemeente abai dentro deserto para 1260 anos, tá exatamente o mesmo período que governação papal estava bezig. Dus Openbaring 12 leert ons over dat de kerk, de gemeente van God, werd gestuurd in de woestijn voor 1260 dagen. Is eigenlijk dezelfde periode dat de Vaticanen eigenlijk de macht hadden in die tijd. Sorry. Olha, se você distribuir o screen para nós lá, ou a com história tá. Oké. Que men Vaticano é soberania papal a rende 538 até 1798. Dus de Vaticaanse, dus de Vaticanen hadden de macht van 538 tot 1798. Na ano 1492, Cristóbal Colón a descobrir América. In het jaar 1492 heeft Cristóbal Colón Amerika ontdekt. Ou bisa, que Cristóbal Colón tinha marca com a história onde bezig com ele aqui. En dus wij zeggen, wat heeft nou eigenlijk Cristóbal Colón iets te maken met wat we nu bezig zijn? A obra como ele com me da mencionar parte aqui. Sobre a hora Cristóbal Colón a descobrir América na ano 1492, Dus wanneer Cristóbal Colón in 1492 Amerika heeft ontdekt, estava na 17 Martin Lutero aclava 95 teses e a começar oficialmente a reforma protestante. in 1517 heeft Martin Lutero eigenlijk tegen de Vaticanen gegaan met het 92 regels die hij heeft eigenlijk gespijkerd aan de muur. 95. 95. Sim. 95 regels. E ora é para mira, e ora é que tantem Colón descobrir perseguição a começar matamento de reformador não. Terwijl, dus wanneer de Vaticanen bezig waren met de gereformeerden bezig waren met het doden van de katholieken. Não. Toch? Caminho católico estava aqui era caminho da Inquisição. Oké, dit was het tijdperk van de executie. Even weer het plaatje. Dus dat was het tijdperk van de executie. Que men tantem anda bezig Inquisição, matamento de cristiana. Terwijl de Vaticanen de christenen nog steeds aan het doden. Pero foi 492 Cristóbal Colón descobriu América. Oké, 1492 heeft Cristóbal Colón Amerika ontdekt. E tá net pa é notícia começar a plama chega até Europa com epa tem mundo novo que nada descobrir. Dat is net dat die nieuws is dan doorgelopen naar Europa, dat er is een nieuwe wereld ontstaan. E que isso sucede no momento que nós começar a perseguição, Inquisição, mata cristiana, Op het moment dat ze dan de christenen aan het afslachten waren, tá tem algum reformador na que abai Noord-Amerika, caminho da Cristóbal Colón descobrir. een groepje van deze gereformeerden zijn ze naar Amerika gegaan, waar Cristóbal Colón heeft eigenlijk ontdekt. E nana começar era novo. En daar zijn ze een nieuwe tijdperk E begonnen. nana tava tem liberdade religioso. Daar was eigenlijk een vrije
mening van religie. E não para Uit. praticar não querência sem pressão de peligro de morte. Daar konden ze hun eigen leer eigenlijk volgen en doen zonder dat ze iemand hun achtervolgen en doodmaakte. Tapi se isso ook, Noord-Amerika of Amerika, Dus daarom zie je, Noord-Amerika asaka hopi amen di am lei nang zijn er heel veel wetten gekomen para proteger a liberdade religiosa om aqui. eigenlijk het vrijheid van religie te beschermen. Pasto isso não ko vai reformar na Noord-Amerika, Dus want degene die eigenlijk naar Noord-Amerika is gaan bevestigen, a mire consequência de ditador of ende que tinha poder de religioso e civil. heeft eigenlijk gezien het macht wat iemand kan hebben die een religieuze macht heeft en een civiele macht. Tapi se na bringa todo por toda butelaina para evitar que nunca mais é coisa que botou lugar. Daarom hebben ze eigenlijk gevochten om in de wet te zetten, zodat dit nooit meer te sprake zou komen. Na separar religião completamente voor die coisa civil. Ze hebben eigenlijk de religie helemaal afgezonderd van het civiele rechten. Que men civil não pode dictar nada de coisa religioso. Dus een civiele recht kan niks beslissen in een religieuze wet. E tapi se itawe nós tem a lei de liberdade religioso. Daarom tot nu toe hebben we de vrijheid van religie. Juist, e também men hebben de mening para nós expressar Mening nossa uit. opinião. En ook om het vrijheid van mening uit. Pero pronto, Maar gauw, a sombra eti atira aqui acaba no dia 7/28. oké, in beeld te kunnen pegar. Oh, deze gemeente Thyatira. Oh, Sim, que men ora é na dia 7/28 ela aparentar que ela acaba, seu reinado acaba, ela é herida, pero que não morre. Dus in 1798, wanneer de macht van de Vaticanen tot einde kwam, heeft hij eigenlijk een soort wond opgelopen. Maar het was niet het einde. So é também rebelde e bem back. Want hij komt terug. Que men me de que next simang nós se para de rebelde que ela bem back aqui. Volgende week gaan we weer over het terugkomen van de Vaticaanse Rijk. Para nós explicar ore de como a bisa pronto a liberdade religiosa que daarbij wordt kita. Waarom, en dat gaat verklaren waarom ik nu zeg, van gauw zal het vrijheid van religie weggenomen. A sombra tarde ou temprano Want é vroeg of poder laat, também bola bij join na trobe. vroeg of laat komt deze macht weer tot stand. Pero nós temos aqui através da Bíblia. Maar we gaan deze bespreken en zien en onderzoeken met hulp van de Bijbel. E me espera que a recapitulação estava da duidelijk suficiente. Wij hopen dat dit eigenlijk heel duidelijk was. Dit is een beetje samenvatting. Maar we deze tiki acerca. We hebben een beetje bijgezet. Isso para nós cair em contexto. Zodat we in de context vallen. E assim na nós por seguir esse grande simão para nós por seguir plama a história aqui. Vamos também lá de 28. De beeld valt steeds weg. Zijn we nu eigenlijk nog bezig aan? Ze kunnen ons niet volgen. Tá bom, sim. Ja? Oh, oké. Sim. Zijn er de vragen tot nu toe? Want we gaan wel razendsnel doorheen, maar we doen dit voor jullie natuurlijk. En zijn er vragen? Typ ze even. Nu hebben we nog de kans om ze te kunnen beantwoorden. Zodat het niet doodgaat. Hè? Dus stel ze maar, zodat het is belangrijk dat jullie ook begrijpen wat we hier eigenlijk naar voren brengen, wat we hier presenteren. En als jullie iets niet begrijpen en dat we opnieuw in een stukje moeten doorduiken, doen we dat graag, maar we willen het wel graag van jullie horen. Dus stuur ze op, we lezen het en als het tijd is, kunnen we het nog beantwoorden. Pensei, que nós está diz recapitular so já dor capaz na tanto tempo que ainda bom para nós recapitular para nós cair back denk Omdat we zijn een lange tijd niet online geweest, hebben we even nu toch vanuit de gemeente Efeso weer
een samenvatting gedaan tot nu waar we nu zijn naar de gemeente Thyatira. Wat allemaal is voorgevallen in het kort. Juist. Die pregunta? Vragen? We wachten even af. Of jullie even wat... geen vragen, mag ook eigenlijk even doorgeven. Zijn we nog steeds in beeld? Ja? Aí se vamos pensar, sempre tem problema no técnico de apresentar. So, não sabe que mensagem na aqui. Inimigo que para não mensagem vai. Pero ja, nós aqui da maneira nós acostumamos acaba que se trai tanto também. Ja, we zijn al een beetje gewend met die I strijden. see. Er zijn dingen die de tegenstander niet wil dat jullie het horen of te weten krijgen. En je krijgt altijd van zulke dingen die verstoren. Maar we gaan gewoon door. Dios está na controle de turcos. Dus wat jullie bij dat, wanneer de beeld is weggevallen, bij de stukken dat jullie helemaal niet begrijpen, stuurt even op. En dan misschien volgende week kunnen we even weer een kleine samenvatting overgeven. Ik zie jullie helemaal niks. Ik kan jullie ook niet meer horen. Oké. Ik denk dat we even tot hier gaan laten dan. Ja? Steven, nanota yan nos, nanota mirando nos. Dat kan je voor, no? Oké. Nou, jammer. Ik denk dat er even een probleem vandaag is met het internet zelf. Onze excuses. Maar nogmaals, het stukje dat jullie niet hebben kunnen horen of niet goed kunnen volgen. Laat ons weten. En dan kunnen we deze ook of in het privé of een volgende week weer induiken. Zullen we even gebed doen? Ok, esta oração para nós termina. Dada Deus, a nós te agradecer dia mais para a maneira que o por aqui a turcos. Dada Deus, apesar que é constante luta anda bem apresentar, é problema técnico, pero dada Deus, é mensagem também maneira aboque. Dada Deus, da confia Senhor, que é mensagem lo vai chegar. Se não tá hora que mensora, hora que rato, hora a gravação pode deixar a trove, é mensagem lo vai para sombra esse tabo que sabe sua vontade. Tá com nós grandemente mencionar cada coisa, equipe que tem aqui na mencionar Steven que tá soar para isso aqui e permitir Senhor que tudo coisa possível que for boa vontade e caminho para mira com nós tem mester a botação que pode nós para nós fazer trabalho mais melhor. Queda com nós mencionar era humana na Holanda também coisa que não tempo anche tá lá na Holanda com por escutar a mensagem queda com não tá com não e permitir que não possa sentir boa presença junto com nós. Então, só oração e pedimento para nós digno das virtudes aqui não, de nome de Jesus Cristo nosso Senhor. Amen. Nou, we wachten jullie alle vragen nog af en volgende week zijn we er weer.